Ja, we hebben het weer voor elkaar hoor. We zitten op de boot van Sinterklaas. We gaan van Gouda naar Terneuzen en ik heb hem al gezien. Jongens, Sinterklaas! Oh, het is spekglad hier. Sinterklaas? Ja, hallo, goeiedag. Hoe gaat het met u? Ja, het gaat wel goed. We zijn geloof ik net op tijd. U ziet er al die mensen staan daar. En volgens mij is het 2 uur, dus we zijn mooi op tijd. Ja. Ja. U ziet er fantastisch uit. Ja, dank u wel, dank u wel. Ja. Uw baard in de krul gezet vannacht volgens mij? Ja, dat heb ik mijn kapperspietje voor. Ja? Die helpt mij altijd met mijn baard. En even de krul spellen, dan moet ik helemaal op mijn rug liggen. Mijn Pieter helpt mij heel goed. Heel goed zelfs. Ja, maar het was een beetje vreemd. Mijn ene hoofdpiet is niet helemaal in orde volgens mij. Die vergeet nogal wat dingen. Het was een beetje verstrooid. Oh ja? Ja, ik vond mijn staf tussen de pollepels. Dat was natuurlijk niet goed. Oh jee toch? En mijn boek lag in de magnetron, dus nee, maar het kwam allemaal goed, zijn we andere Pieters. Ik ben er de laatste tijd gewoon niet helemaal goed bij. Het is, ik heb andere dingen aan. Maar het is een hartstikke belangrijke tijd nu, hè? Ja, dat weet ik wel natuurlijk. En ik vind het natuurlijk ook wel een beetje stom van mezelf dat ik... Niet overspannen. Nee. En ik ben nog heel vrolijk zelfs ook. Dus ja, ik denk dat ik een beetje verliefd ben. Nee, hè? Ja, ik had het ook niet zien aankomen. Attentie, opgelet, Sinterskoel, Piet is vet, pepernoten, marsepein, in elke straat op ieder plein. Attentie, opgelet, Sinterskoel. Zijn we een beetje zenuwachtig? Ja, Wat wil je dit jaar? dat weet ik nog niet. Het lijstje moet nog gemaakt worden. Ja. Furby? Een Furby. Ja. En heb je die ook verdiend? Nog niet. Dus je moet nog wat liever zijn, begrijp ik. Ja. Goedemiddag. Welkom hier op het grondgebied van Terneuzen. Dank u wel. En u hebt flink wat pieten meegenomen, zie ik wel. Ja, we zijn er weer allemaal bij. Attentie, opgelet, Sinterskoel, Piet is vet, pepernoten, marsepein, in elke straat op ieder plein. Attentie, opgelet, Sinterskoel en Piet is vet, vreugde neemt de overhand van Maastricht tot Ameland. De Sint moet even een traantje wegpinken, want dit is wel heel bijzonder. Nou jongens, er mag best wel even bezegeld worden met een kus, hoor. Sint maakt ons gek. Sinterklaas. We hebben lang moeten wachten, maar de tijd is nu daar. Het duurde dagen en nachten, maar alle pakjes staan klaar. Vanavond gaat het gebeuren. Ieder krijgt een cadeau. Er wordt geklopt op de deuren. Het wordt een feest op Pieten doen dat zo. Sinterklaas is weer in het land. We bouwen een feestje dat ligt voor de hand. Want Sinterklaas die brengt je cadeautjes en snoepgoed vannacht. Met Sinterklaas klimmen wij op het... Pieter, beloof jij tot je wettige echtgenote te nemen, Pieternella? Wat is daarop je antwoord, Piet? Mijn antwoord is ja. Pieternella, beloof je tot je echtgenoot te nemen? Pieter, wat is er daarop je antwoord? Natuurlijk. Natuurlijk. En 1 applaus voor de getrouwde Pietje. Jongens, zagen jullie dat? 2 pieten aan het kussen. Of was het niet vies? Jawel. En ik vind het vooral leuk voor hun. Maar kan dat wel? Ja. Natuurlijk. En ze kusten. Ja, dat moet als je gaat trouwen, hè. Nou, maak me gek dan.